belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De politie op Curaçao heeft gisteren 5 huiszoekingen verricht en daarbij zijn 4 mannen aangehouden. Het gaat om mannen afkomstig uit Suriname, Venezuela en Curaçao en ze worden verdacht van onder meer het voorbereiden van een ontvoering, overvallen, bedreiging en het bezit van wapens. De politie spreekt over een grote zaak. Er staat veel te gebeuren binnen de Curaçaose notariswereld, dat meldt de Extra vandaag. 1,5 jaar geleden begon een grootschalig onderzoek naar notarissen op het eiland. En dat leidde er onder meer toe dat in september van dit jaar notaris Kleinmoedig werd veroordeeld. Hij is in hoger beroep gegaan, maar de Extra weet vandaag te melden dat hij binnenkort ontslag zal nemen. Ook andere notarissen zullen binnenkort, al dan niet verplicht, afscheid moeten nemen van hun vak, aldus de Extra. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de luna para de viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Dominee Jacob Kikkert van de protestantse wijkgemeente Fortkerk distancieert zich in duidelijke bewoordingen van de brief van de Vereniging van Christelijke Pastoors APK. De APK heeft onlangs gereageerd op een uitspraak van de rechter in september van dit jaar over het homohuwelijk. Volgens de APK moet een homohuwelijk op Curaçao nooit mogelijk worden, omdat er geen sprake is van vergelijkbare situatie bij man en vrouw die trouwen en mensen van hetzelfde geslacht. Dominee Kikkert vindt dit homofoob en homovijandig. Hij doet een beroep aan de Curaçaose samenleving om niet langer onderscheid te maken, maar ieder mens op het eiland gelijk te behandelen. 10 dagen geleden bracht Amnesty International een rapport uit over de slechte behandeling van Venezolaanse gevangenen op Curaçao. Daarna bleef het stil in de politiek. Niet vanuit het parlement en niet vanuit de regering is er gereageerd op het rapport. Dat is opmerkelijk omdat het Nederlandse parlement juist wil dat de Nederlandse regering binnen 2 maanden tekst en uitleg geeft over het rapport. Het College Financieel Toezicht heeft een reactie gestuurd op de tweede uitvoeringsrapportage over het jaar 2021 van het land Curaçao. Daarin stelt het CFT onder meer dat de vastgestelde begroting voor het jaar nog steeds niet voldoet aan de normen. Verder stelt het CFT dat ze zich zorgen maakt over de garantie dat de sociale zekerheid op Curaçao kan blijven voortbestaan. Ze benadrukt dat er snel maatregelen moeten worden genomen om te zorgen dat er geen problemen verder zullen ontstaan met de sociale zekerheid op het eiland. Minister van Financiën Javier Silvania heeft in een brief aan parlementariër Giselle McWilliam uitgelegd dat zijn beslissing om niet langer meer cash te kunnen betalen bij de ontvanger niet zal worden teruggedraaid.
Volgens Sylvania is de beslissing na uitgebreid onderzoek genomen en blijkt cash betalen bij de ontvanger niet effectief en zorgt het ook voor risico's bij de ontvanger. Daarom is besloten dit niet langer meer toe te staan en dat wordt niet teruggedraaid, aldus Sylvania. Curaçao heeft voor het eerst een smart busstop en dat ziet er mooi uit. De moderne bushalte biedt onder meer de mogelijkheid om gratis te internetten en de telefoon op te laden. Verder is er de laatste informatie over busroutes en bustijden. Minister-president Kilmar Pikpisas was samen met enkele andere ministers gisteren aanwezig bij de opening van de eerste smart busstop. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal. Vers van de pers.